We hoorden het hier net al van de mooie initiatieven die in Korda hier genomen zijn. Maar beeld u een keer in, 20 jaar geleden, toen sleutelde men hier nog aan cd-spelers. Dus vandaag worden er zelfs geen cd-spelers meer gekocht. Dus dit is toch wel een toonvoorbeeld, los van de wijngaard op het tak, van reconversie, van innovatie en vooral co-creatie tussen 250 bedrijven. Van mijn naar wijn. We hebben niet alleen de sluiting van Philips gekend, recent in ons geheugen 2013 de sluiting van Ford, maar herinner je nog een aantal jaren vroeger hebben we de sluiting van de mijnen gehad. De sluiting van de mijnen was toch wel iets waar heel Limburg daverde op haar grondvesten, waar we heel veel slaag gekregen hebben, maar er is één constante in die 3 grote sluitingen: wij zijn nooit knock-out. En dat wil zeggen dat wij Limburgers veerkrachtig zijn, dat wij ook vindingrijk zijn. En dat doen we vooral door de krachten te bundelen, door te investeren en door altijd een goede strategie. Van mijn naar wijn, de sluiting van de mijnen. En als er één ding is, in al die crisissen, dan zie je dat we die crisissen overwinnen, dat we er altijd sterker uitkomen. En ook bij de sluiting van de mijnen hebben we nagedacht, een mijningenieur, ja, hoe zit dat systeem onder de grond? Meer dan 800 meter diep, hoe ziet dat eruit? En dat is eigenlijk het voorbeeld geweest van die mijningenieur om na te denken, om van cijfer naar cijfer te fietsen. 20.000 blauwe borden loodsen ons door 2000 kilometer. 2000 kilometer, dat is van hier tot het zuiden van Frankrijk en terug, die we samen met 42 steden en gemeenten onderhouden, beheren, aangelegd hebben. En daar zijn we terecht fier op, want hier zorgen we ervoor dat Limburg Fietsparadijs genomineerd is. 2000 kilometer. We zijn gaan kijken 10 jaar geleden, we leggen daar een laag boven. Een laag waarbij dat we niet alleen investeren in die kwaliteit in het onderhoud, maar vooral gaan innoveren om die koppositie die we toch wel hebben. Want ondertussen is dat knooppunt fietsen wereldwijd gekopieerd. Maar we weten allemaal dat geen enkel kopie zo mooi is dan het origineel, maar we moeten toch vooruit durven denken. En heel simplistisch hebben we gekeken, hoe kunnen we de mensen een ander perspectief geven? Hoe kunnen we de mensen anders laten kijken dan waarnaar ze kijken? Fietsen door het water, dit prachtig beeld in Bokrijk, ligt in het land van 1001 vijvers in de Wijers. Daar lag een fietspad. We hebben dat fietspad simpel 2 meter lager gelegd. En vandaag hebben we een betere interactie met de omgeving, met de natuur. Wereldwijd is dit beeld opgepikt geworden, maar ook de Times. De Times die mij belde voor een interview, one of the 100 destinations in the world you have to visit. En wel, Limburg, Bokrijk, fietsen door het water is daar 1 van. Nadien zijn er andere projecten gevolgd, fietsen door de bomen, fietsen door de heide. Vandaag zijn we de laatste hand aan het leggen in een fietsbrug, fietsen tussen ter Hils. Als de vleermuizen het toelaten, komt ook fietsen onder de grond. En we staan niet stil, want ook willen we hetzelfde doen met wandelen. We willen een fysieke brug maken tussen beide Limburgen, een brug met stapstenen. En het zijn die stapstenen waar ik vandaag het verhaal wil aan vasthangen. Ik denk dat we hetzelfde draaiboek kunnen gebruiken van fietsenroutenetwerk. Kunnen we hetzelfde draaiboek gebruiken hoe dat wij een wijnregio kunnen worden in Limburg. Want wij zelf als Visit Limburg kunnen natuurlijk veel producten ontwikkelen, maar we vertrekken altijd hetgene wat er is. En hetgene wat er is het terroir, zijn de verhalen van onze Limburgers. En we dromen dan ook voor fietsen tussen tussen de wijngaarden. Meermaals hier gezegd, van mijn kennis over wijn beperkt zich tot het graag drinken van wijn. En een heel belangrijke iemand in jullie sector die zei mij, de beste wijnfles is een lege fles. Dus hetgene wat ik onthouden heb, is dat de klimaatopwarming ervoor zorgt dat we alsmaar meer wijnstokken hier kunnen aanplanten. Het klimaat is gunstiger, maar ook grilliger. Toen ik net uit mijn auto stapte, hagelde het. En hagel kan ik me voorstellen dat dat niet ideaal is. Maar ik ben overtuigd dat we kunnen groeien. Toen ik deze morgen de krant las, dan zag ik dat de familie Essers, zowel de CEO als de gedelegeerd bestuurder, eigenaar, oprichter van toch wel de grootste werkgever, 7600 mensen werken daar, dat die zelf vandaag geïnteresseerd zijn om aan wijnbouw te doen. Ik denk dat dat een boost is voor jullie allemaal, want heel veel mensen volgen jullie voorbeeld, zelfs deze grote speler vandaag in Limburg. Van mij naar wijn, van mij naar wij. Ik ben overtuigd, en dat maakt mij heel gelukkig als ik dat hier vooral in de voorgaande sprekers heb horen zeggen,
Er is maar één sterk merk en dat is Limburg. En dat één sterk merk, dat is aan beide kanten van de Maas. Dus wij doen vandaag heel veel initiatieven met onze Nederlandse collega's om dat sterk merk onder andere in een straal van 2 uur rijden te positioneren, onder andere de Duitse markt. En we zien dat dat sterk merk werkt door krachten te verenigen. Heel simpel, op 10 jaar tijd zijn er 900 toeristische ondernemers gegroeid naar 1700. Hebben we 5 miljoen overnachtingen, groeien we 4 keer zo meer dan het Vlaams gemiddelde. En zijn we overtuigd dat dat alleen maar is door de krachten te bundelen, door samen te investeren, zodat we meer impact kunnen genereren. Dus ik denk dat het wijnverhaal een verhaal moet zijn van beide Limburgen. Limburg, dus we maken een brug over de Maas, niet alleen mentaal, tussen de verschillende sectoren, tussen de verschillende mensen, tussen de verschillende actoren, maar vooral ook fysiek. Ik denk dat dat de toekomst is. 1 Limburg, 1 wijnregio. En daar zou graag Visit Limburg haar schouders mee onder zetten, samen met jullie allemaal. Dank je wel.